Als jij opeens pijn krijgt in je buik, verhoging en een ziek gevoel, diarree of obstipatie, dan heb je misschien wel een blinde darmontsteking. Dat is gek genoeg geen ontsteking van je blinde darm zelf, maar van het wormvormig aanhangsel, oftewel de appendix. Het heet dan ook wel appendicitis, omdat je appendix ziek is. Snel naar de huisarts die handmatig je buik onderzoekt. Als het mis is, ga je naar het ziekenhuis voor een bloedonderzoek, een echo en misschien een CT-scan. Soms kan de ontsteking behandeld worden met antibiotica. Maar meestal is het oordeel, eruit ermee. Tijdens een kijkoperatie worden er gaatjes gemaakt in de buikwand. Met een cameraatje wordt de boosdoener opgesnord, waarna de arme darm kan worden verwijderd. Je houdt alleen een klein litteken over en de warme herinneringen. Maar kan je die blinde darm eigenlijk wel missen? Je appendix speelt een kleine rol in je immuunsysteem, maar je kan ook best zonder. Het is gevaarlijker om appendicitis niet te behandelen. Dat kan namelijk leiden tot een geperforeerde darm, waarbij de inhoud in je buikholte terechtkomt. Dan toch liever maar naar de dokter.